Goedemorgen gemeente, welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen die gaan als groet van de gemeente naar Siebe Tolsma in avondrust in Makkum. De collecte, de eerste is bestemd voor de diaconie en de tweede voor de kerk. Onze voorganger is dominee Jitskenka uit Groningen. Lector is Pietie Visser. Organist is Sieboud Akkerman. En na de dienst is er koffie. Ons intochtslied is Psalm 87, de versen 1, 2 en 3 en 4. En we zingen dit indien mogelijk staande. En dan wensen we u een gezegende dienst toe. Onze hulp is in de naam van de eeuwige, uit wie, door wie en tot wie alle dingen zijn. Genade, barmhartigheid en vrede zij ons geschonken, van God die onze Vader is en Jezus Christus onze Heer, in de gemeenschap met zijn Heilige Geest. Amen. Barmhartige God, wanneer wij moeten gaan langs de grenzen van het leven, waar ziekte en ander ongeluk ons klein maakt, onzeker, afhankelijk, laat ons leven dan niet verlopen in angst, maar wees erbij met uw kracht en uw liefde. Tot zover deze inleidende woorden van leven. Loof de Heer, want Hij is goed. Zijn naam wordt steeds geprezen, want zijn goedertierenheid zal bestaan in eeuwigheid.
Tot zover de lofprijzing. Laat ons bidden op deze zondag en om Gods geestkracht in deze dienst. Eeuwige onze God, wij danken u dat we hier mogen zijn om samen opnieuw te zoeken naar woorden die ons moed inspreken, ja, die ons kracht zullen geven, omdat er in dit bestaan zoveel op ons afkomt. Verwarring in deze tijd, waar zoveel gebeurt, dat het ons angstig en onzeker maakt. Wees bij ons met uw kracht. En wees vooral ook bij hen die hier vandaag niet kunnen zijn, maar graag hadden willen komen. We denken aan de zieken, de mensen die aan huis zijn gebonden en niet meer kunnen komen. Maar we denken ook aan de mensen die een zwaar verlies hebben geleden. Wees bij hen. Wees ook bij ons zoals we hier zijn en inspireer ons door de kracht van uw geest. Dat uw woord met blijdschap en overtuiging mag worden verkondigd. Dat bidden wij in Jezus' naam uit genade. Amen. Dan luisteren we nu naar de eerste schriftlezing. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Psalm 107, de versen 22 tot en met 30. Laten zij hun dankoffers brengen, juichend zijn daden bezingen. Soms daalden zij af naar zee, gingen scheep en bevoeren het wijde water. Ze zagen de daden van de Heer, zijn wonderen op de oceaan. Hij sprak en ontketende de storm. Hoog zweepte hij de golven op. Zij stegen tot aan de hemel, vielen neer in de diepte. Hun maag keerde om van ellende. Ze tolden en tuimelden als dronkaards. Alle kennis baatte hun niets. Ze riepen in hun angst tot de Heer. Hij leidde hen weg uit vele gevaren. Hij bracht de storm tot zwijgen. De golven gingen liggen. Het verheugde hen dat de zee tot rust kwam. Hij bracht hen naar hun veilige haven. En dan uit Job 30, de versen 15 tot en met 26. Verschrikkingen storten zich over me uit. Mijn eer wordt weggevaagd als door de wind. Als een wolk vervliegt mijn aanzien. Nu stroomt het leven uit mij weg. Ik ontsnap niet meer aan mijn ellende. 'S Nachts jaagt hij helse pijnen door mijn botten. Het bloed in mijn aderen komt niet tot rust. Hij rukt met geweld aan mijn kleed, omklemt mij met de kraag van mijn mantel. Hij heeft me neergesmeten in het slijk en ik ben als stof, als as geworden. Ik roep u om hulp, maar u antwoordt niet. Ik sta voor u, maar u wilt mij niet zien. U bent wreed voor mij geworden. Met al uw kracht hebt u zich tegen mij gekeerd. U tilt me op en laat me rijden op de wind. Uw woedende storm schudt mij heen en weer. Ja, ik weet dat u mij naar de dood drijft, naar het huis van samenkomst voor alle levenden. Maar keert men zich tegen een mens in nood, wanneer hij de ondergang nabij om hulp roept? Heb ik niet gehuild om wie in nood verkeerde? Had ik geen medelijden met de behoeftigen? Ik hoopte op het goede, maar het kwade kwam. Het licht verwacht ik, maar de duisternis brak aan. We zingen nu lied 968, de versen 1 en 2.
van Marcus 4, versen 35 tot en met 41. Aan het eind van die dag, toen het avond was geworden, zeide hij tegen hen: laten we het meer oversteken. Ze stuurden de menigte weg en namen hem mee in de boot waarin hij al zat en voeren samen met de andere boten het meer op. Er stak een hevige storm op en de golven beukten tegen de boot, zodat die vol water kwam te staan. Maar hij lag achter in de boot op een kussen te slapen. Ze maakten hem wakker en zeiden: meester, kan het u niet schelen dat we vergaan? Toen hij wakker geworden was, sprak hij de wind bestraffend toe en zei tegen het meer: zwijg, wees stil. De wind ging liggen en het meer kwam helemaal tot rust. Hij zei tegen hen: waarom hebben jullie zo weinig moed? Geloven jullie nog steeds niet? Ze werden bevangen door grote schrik en zeiden tegen elkaar: wie is hij toch, dat zelfs de wind en het meer hem gehoorzamen? We zingen nu lied 968, vers 3. Na de verkondiging is er een korte stilte en daarna zingen we ruwe stormen mogen woeden. Beste mensen, zusters en broeders, het is zeker niet voor het eerst dat de storm op het meer op het leesrooster staat. Dat verhaal van de storm op het meer, dat kun je ook doortrekken naar je eigen leven. Je eigen bestaan. Die situaties dat het stormt in jouw leven. Oftewel dat het er verschrikkelijk hard op aankomt. Dat je moet vechten en dat je moet strijden om er doorheen te komen. Heel veel energie om die draad van het leven toch maar weer op te kunnen pakken. Vooral als je door zo'n diep dal van duisternis heen moet gaan. En zo is ons leven eigenlijk ook. Van zware storm tot een aangename, verkwikkende stilte. En nu, 2023, staan wij op allerlei manieren stil in deze toch hier en daar in de wereld zo'n pijnlijke strijd. Het ene onheilspellende is nog niet geweest of nog steeds aan de gang. En het volgende dient zich alweer aan. Een tijd waarin elke dag de verschrikking van de oorlog gezien kan worden. Wat er nu gebeurt in Israël en Gaza, in de Oekraïne, Rusland en nog veel meer landen. En soms komt het heel dichtbij wanneer je mensen spreekt, mensen die vluchtelingen begeleiden. Mensen die een trauma hebben opgelopen
en niet meer weten hoe verder te moeten. Ja, dat wat mensen dus moeten lijden en moeten ondergaan en moeten doormaken, dat kan soms in jouw eigen bestaan ook in de volle breedte op je afkomen. Een tijd waarin wij ons ook laten doordringen wat Jezus zelf aan lijden heeft moeten doorstaan. En wat dat betekent voor uw leven en mijn leven. Bij alle onheil en tegenslag, als je niet weet dat het weer Pasen gaat worden, als het in jouw bestaan alleen maar doodlopende wegen zijn in plaats van die doorgaande weg die wij altijd met Pasen mogen vieren, dat Hij is opgestaan om ons de kracht te geven en weer verder te gaan. Als dat niet zo zou zijn, dan is het bijna niet vol te houden. Maar soms zit je er als mens tegenaan. Tegen dat alleen maar wanhoop in plaats van hoop. En als het alleen maar die angstaanjagende storm is, als er geen periode is van heerlijke wind in de rug, ja, dan is er dat niet weten. Niet weten hoe het verder zou moeten gaan. En ik moet u zeggen, ik was verrast om in die 107e psalm te lezen die we net gehoord hebben, dat daar ineens toch die hoopvolle woorden weer klinken. Loof de Heer, want Hij is goed. Laten we toch letten op zijn goedheid. Want wij mensen, we kunnen het heel goed tegen elkaar zeggen. Wat we niet hebben. Wat wij moeten doorstaan en ontberen en waar we van verstoken zijn. Wat ons allemaal niet ten deel valt. En ook wat mensen moeten beleven in dat felle verdriet en die doffe wanhoop. En dat heeft alles te maken dus met die angstaanjagende storm. En die dichter van de 107e psalm, die weet ervan. Hij weet wat mensen moeten doormaken. En hij schrijft over de crisis, over de roep om hulp van God. En we horen ook hoe mensen bevrijd en verlost worden. Met andere woorden, dat je als mens toch weer verder kunt. Kort gezegd, deze dichter van die 107e psalm gaat dus niet aan ellende, verdriet en wat het ook mag zijn voorbij. Het is er en altijd dient zich weer die vraag aan, hoe komen wij erdoor? Die psalmdichter wijst ons op Gods kracht. God zij geloofd en geprezen dat we dat mogen beamen in ons eigen leven. Om die kracht en die liefde van God ook te kunnen ervaren. Ja, dat ik het ook zelf ervaar. En dat ik het zie en meemaak bij de ander die naast mij gaat. Maar wij mensen weten ook, soms is er die twijfel. Dat je je afvraagt van, maar is die kracht van God er wel? Loof de Heer, een loflied is het. Een hoopvolle toekomst. Of is het toch die twijfel? Dat komt straks ook voorbij in ons slotlied dat we gaan zingen. Soms is die bang te moorden. Het is een nacht waar daai. Is God dan net mijn hoerder? Komt hij zijn wut net naai? Soms slacht bij al die robben de angst hij om het het. De vrezen dat er boppen net ien is die hij hebt. Dat zullen we straks ook zingen als slotlied. En wij hoorden in de lezingen van Job, die in meer dan een angstaanjagende storm terecht is gekomen. En die ook zegt, verschrikkingen storten zich over mij uit. Zijn geloof dat God beschermt,
dat God er is, dat wordt danig op de proef gesteld. Maar Job is ook een mens die het er niet bij laat zitten. Wij zouden zeggen, hij rolde de voesten op. Vragen over dat onrechtvaardige, over dat bittere lijden. Hoe kan dit, hoe kan het er zijn? Totdat God uiteindelijk in de storm tot hem spreekt. Jij bevindt je in dit noodweer. En heel veel vragen dienen zich aan. Maar ik geef je ook een antwoord. Dat mijn kracht er is en eeuwig zal blijven. En ook de leerlingen die met Jezus aan boord zijn, komen terecht in die werveldstorm. In de Statenvertaling staat dan, terwijl Jezus wakker wordt geschud: Heer, is het u om het even dat wij vergaan? Nee, zo horen we, dat wij mensen met elkaar zullen vergaan, dat is niet de bedoeling. Dat kan niet waar zijn uiteindelijk. Maar de realiteit is wel dat deze mensen nu in grote nood zijn. Zij zijn verbijsterd dat Jezus deze plotselinge storm zomaar kan stillen. Je vraagt je af, hoe is het mogelijk? En ik denk ook de vraag van de leerlingen die ergens verderop nog klinkt in een ander verband: waarom hebben wij dat niet gekund? Ja, want Jezus zegt het hun. Waar is jullie geloof? Een vraag die alles te maken heeft met vertrouwen. Hebben jullie nog vertrouwen in die goede afloop? Ja of nee? En dat is dus vandaag wel de boodschap uit de lezingen. Dat het in ons leven gaat om een houding van geloof en vertrouwen. Van vertrouwen met Jezus in God, wiens overmachtige liefde sterker is dan al die duivelse tegenkrachten die wij meemaken. En ik denk aan de woorden die de apostel Paulus aan de gemeente van de Romeinen schrijft in hoofdstuk 8. Wat zal ons scheiden van de liefde van Christus? Tegenspoed, ellende of vervolging, honger of armoede, gevaar of het zwaard? Ik ben ervan overtuigd dat dood nog leven, engelen nog machten, nog krachten, heden nog toekomst, hoogte nog diepte, of wat er ook maar in de schepping is, ons zal kunnen scheiden van de liefde van God, die Hij ons gegeven heeft in Christus Jezus, onze Heer. Als kind, als wij naar onze Terschellinger familie gingen, hoorde ik mijn familie daar zingen: O eeuwige Vader, sterk in macht, wiens arm betoont der baren kracht, die wijst de grondloos oceaan de hem gestelde perken aan. O wil verhoren onze bee voor hen die zijn in nood op zee. O Christus, wiens bestraffend woord door wind en water werd gehoord, die onder het stormen rustig sliep. De toon wordt gezet, laat het er niet bij zitten en hou elkaar in die goede, maar vooral ook in die kwade dagen, hou elkaar vast en probeer elkaar vast te houden. Want leven vanuit de opstanding met bemoediging en vertroosting, zo klinkt het. God, schenk ons de kracht dicht bij u te blijven, dan zal ons geen macht uit elkander drijven. Amen.
Er zijn verschillende geloofsbelijdenissen. De kerken in de stad Groningen zijn op dit moment bezig in gespreksgroepen om met elkaar te spreken over, ja, wat geloven wij in deze tijd, zeg maar 2023. Dat levert alle mogelijke mooie belijdenissen op. Maar in Zangen van Zoeken en Zien staat ook deze belijdenis die wij nu met elkaar voor zover mogelijk staande willen zingen. Wij geloven in het leven. Doen. Eeuwige onze God, wat kunnen wij als mensen overweldigd worden? Overweldigd door de krachtige positieve inzet van mensen, dat mensen om elkaar heen willen staan. Wij danken u daarvoor, in het klein en in het groot, hoe mensen er kunnen zijn. Omdat wij het ook weten, wij mensen hebben mensen nodig. Maar hoe kunnen wij ook overweldigd worden door dat meest absurde en het totaal onbegrijpelijke, onmenselijke handelen van mensen? Dat we verlamd en als aan de grond genageld staan en er soms wel ook radeloos van worden. In ons gebed gedenken wij aan de verslagenen van geest. Zij die door de brute kracht zo in het nauw gedreven worden. God, we geloven dat mensen de moeite waard zijn. Dat u een God bent van vrede en recht.
Ons licht ontsteken wij tegen dat donker. En onze hoop proberen wij te koesteren tegen de wanhoop. Onze onmacht schreeuwen we soms uit. En dan is er die verbijstering. Zo kwetsbaar zijn wij als in uw ogen kostbare mensen. God, wij bidden u, wees erbij. Wees erbij met uw mensenkinderen en geef hun de kracht. Geef dat we niet zomaar afgesneden raken van u als onze levensbron. En schenk ons dat we blijven geloven in dat paasverhaal over Jezus. Hoe hij in ons midden was en is en zal zijn. Om ons steeds weer opnieuw aan te moedigen en te blijven vasthouden aan uw liefde. Schenk ons ook de kracht om elkaar daarin te stimuleren en te bemoedigen. En zo is er veel om in ons gebed aan u en elkaar voor te leggen. Daarom bidden we nu in een ogenblik van stilte. En zo brengen we onze gebeden nu bijeen in de woorden die Jezus ons geleerd heeft. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. U heeft gelegenheid om uw gaven te geven. Daarna zongen wij het slotlied 904, de versen 3, 4 en 5.
Het had mij tegen goed in om weer een keer hier te wezen en hier voor te gaan in het dienst. Ik hoop je dat we elkaar bij de koffie nog even moordje kennen. Gaan wij dan nu van hier in vrede trouwen onze opdracht en bidden we elkaar God zegen toe. De eeuwige zegene u en behoede u. De eeuwige doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De eeuwige verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede.